Goedemorgen. Sneeuw, 4 maaien. Dat gaat mooi waar. Het zou wat minder worden, maar dat is dus net. Maar even een kwart vlagje. Want ik heb wat gadgets eigenlijk. Dat. En die gadgets, zeg je me eens dan leuke dingetjes. Deels voor de hobby en deels voor de knaus. En ja, wat is dat? Ja, daar ben ik weg. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We hebben alles in de kastjes en nu spitst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We hebben alles in de kastjes en nu spitst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Op pad, De eerste, dat is dit. En dat is de tas van mijn drone. En voor de camera, dat ik nog maar filmie. Oh, dan die drone die komt normaal, die komt in zo'n lietstasje. Nou, dat is eigenlijk net een smurrig. Maar daar past gewoon dom bij alles net in. Dus als ik het daar erin doe, dan zit dat ding gewoon onder een kap te vol. Dat is eigenlijk net handig. En dus ga ik deze. Nou, ik zal hem nu pakken. Want wat is het mooie van deze? Ten eerste had er al de clipjes in, dus het is een reagtas natuurlijk. En hij is van Low Pro. Maar als je hem dus op die rij gaat, dan zit dus die clipjes ver, dus in principe kun je hem net hier meidje. Als je hem hier maakt, zit er prachtige mooie vakjes in. Nou, hier past mooi mijn drone in dus. De controller, de batterijen had je erin. Hier heb ik de batterijen voor de camera, voor deze meneer. Hier heb ik wat glued naar mijn bomen. Hier heb ik zelfs nog dus het statief, de lange. Een vakje voor al mijn reservepropellers en kabeltjes. En hier zit zelfs nog een vakje in, dus je kunt zo'n waterfles in aan de zijkant. Dan de bovenkant. Hier zit nog een vakje. Nou, dat is ongeveer zo diep. En hier zit nog een vak. Je kan een sleutelskist eronder. Nou, je kan nog je pasjes, je kan nog een iPad in. Dus ik zie nog dat de Pro erin past. Nou, dat wordt een probleem, denk ik. Nee. Dus die past er niet in. Dat moet gewoon een 10 inch mat erin. Maar super. Heel erg tevreden mee. Nou, wat heb ik nog meer? Dat is, en de koffie aan de kant. Dat is dit. Ja. En wat is dit? Dat zit je mastercylinder. Maar dit. Kijk nog. Nou, een zoeknap.
Ja, waar gebruik je nou zo'n zoeknap voor? Zet je hem even zitten. Leuk. Van het weekend gaan we trouwens weer apart. Eindelijk weer. Het was Kosselien, maar dan gaan we naar Zuid-Laren. De smetjes zullen mij dus altijd goed. Even een bakje koffie en dan zet je me even zitten wat het spul even is. Op. Kom. We gaan. We gaan op pad. Zo, we zijn er. En zullen we met deze beginnen? Kom maar in mij. Dat is wel makkelijk, hè? Wat is het geval? Ik zal even deze even doen. Als we meer gaan onder de benen, dan valt er altijd troep natuurlijk op het vooruit, hè? Blaren en dat soort dingen. Maar ook als het in een hitte omgeving is, hè? We hebben bijvoorbeeld ook wel eens in Italië staan. En toen iets geleund hiet, de ranen die ruitenwissers, die ranen ze wat on ruiten vast. En al het stof wat erop komt, dat bloot er gewoon onder zitten. En dan komt dit van pas. Tenminste, dat hoop ik. Ik ga het nog net proberen, maar ik hoop dat het werkt. Want ik ga altijd tot af van, ik wil die ruitenwissers ook een beetje vrij van het ruit hebben. Zodat dat net lezen bloot, maar gewoon voort scoot rollert, wat ik voort. En nog ik dacht, als ik deze dingen hier zo door, dan heb ik in ieder geval die ruimte. Zo zei ze toch? Dus ik zou even zien dat dat werkt. Zet ik je eerst in de deel. Want, dat zullen we even zien, maar het is er dus omheen gaan. Ik heb het nooit verwacht van mij. Maar dit werkt wel. Zie je? Dit ding dat is eigenlijk maken voor een, hoe heet dat ding, voor zo'n wafelijzer. Die kist die wafelijzers omheen gaan. Hij kan dus ook nog in hichten versteld worden. Als ik hem los doe, dan kan ik hem even zetten, dan is er nog heen. Maar je zet ook een kansje aan en dit kansje blijft mooi achter de rubber zitten. Zo. Dus ja, ik maak hem gewoon op een laserstand. Hè. Ik heb van 12 tot 16 centimeter, als ik me net vergis. Maar dit komt naar een kant uit, ja. Dit is ideaal. En ik ga eruit mooi vrij. Er is dan natuurlijk wel een zaak dat op het moment als voort is. Als je dingen wel in voorthouden, maar goed. Dat geldt voor alles. Maar hij zit mooi stevig. Hij komt naar de kant uit. Dus ideaal. Ik zal over zeker voor de dag doen. Daar ben ik echt al een skofje mee bezig, nog meer in Holland. Dat kan van ik wat een stukje PVC of zo, dat maakt dan wat als en dat op de ruit zetten. Maar dan kwamen deze dingen op Amazon natuurlijk, want Amazon had alles. En ja, dit is ideaal natuurlijk. Zo is die mooi vrij. Nergens last van. Dus
Zo wordt er vertongen stald. Maar dan komen we bij het oren. En dat is natuurlijk ook wel een dingetje. En dat is, een wienvlaag. En daar komen dus die zoeknappen komen van pas. Want, wat doen we met die zoeknappen? Zo de door die hacken natuurlijk wel in dat dingetje daar. Maar als het een beetje waait, dan waait het riepen. En dat is net zo heel erg. Maar als ik dan de hard doorticht heb, dan slaat deze, hoe heet het ding? Prullenbak, die slaat natuurlijk de was er die hard doorheen. En dat vind ik net zo leuk. Dus nu gaan we al mee, zit ik al met van die touwen te knoeien en dan een spiegel. En, ja, dat is eigenlijk een gedonder van niks. Maar dan kun je dit natuurlijk broeken. En wanneer ik deze erop zet, ik doe het nou even in gewoon. Maar dit zit zo vast aan hoes. En wanneer ik je nou op het doorrekje doe, oh. Dan zo zei ze. Die moet in maar klikken kennen. Oh. Nou. Zo, en dit komt natuurlijk naar de kant uit. Dus ja, dat is net fantastisch. Dus dan kan ik nou gewoon in een harder batterij. Maar mocht er nou een wienvlaag komen. Hup. Nou, helemaal content mee. Ja, dat weer is alweer even, hè. Dus, maar dan gaan we in ieder geval weer wat om maar te prutsen. Ik ga nog 12 van die dingetjes extra. Ik denk dat ik daar wel niet in mijn bleedmeisje kan en ik weet ook wel waar. Dus wij staan toch van het weekend in Zuidwolde, wat zei ik nou? En daar komen de smitjes komen ik. Dus ik denk dat ik meneer Smits maar bleedmeisje met dat ding. Nou, voor u ken ik even een meisje. Trouwens, ik ken nog meer klusjes, zullen we zien. Jakkes, staat er even stil. Hè? Dus ik doe je maar even wat aan de schoonmaken. Die kent echt. Klusjes geklaard. Ja, dit wie hem weer. Even een kwarte gadget film. Hey, vond je hem dit nou een leuk filmpje en vooral handig om te weten? Dan nog even een toempje in. Dat helpt ook heel erg voor de content. Bedankt voor het zien en we zien hem de volgende keer. En dan komen we uit Greens, hè? Want dan hebben we dan maar de smitjes in. Hey, tot de volgende keer, want dan ben we weer op pad. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We halen alles in de kastjes en nu spitst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die